Beste Hendrik, wat zijn nou passende woorden om iemand te bedanken waarvan je een nier krijgt? Met die vraag heb ik wel geworsteld de afgelopen tijd. Eigenlijk zijn er geen woorden die grote dankbaarheid kunnen beschrijven. De 66-jarige Hendrik Heida van Dokkum stie in november een nier aan een vrouw uit Brabant. Het ging om Sabrina. Ze had last van nierfalen en wie al zo'n hier op ziek naar een nier. En net sinsteende dat de twee elkaar net kennen, viel de Heida dat er dit dwaan moest. Een jonge vrouw die er niks aan kon doen dat zij nierfalen had. En niks aan kon doen dat zonder hulp zij het niet zou redden. En ik loop als het ware loop ik langs. En ik zie haar. En ik kan er niks aan doen dat ik gezond ben. De operatie had een soort impact op de familie van Heida. Zijn vrouw Nelly wie benauwd, maar is echt grutsk op haar man. De laatste week voor de donatie zaten we hier ook op deze bank. En op een gegeven moment zei ze: Hendrik, en toch ben ik echt wel blij dat je nu je nier gaat geven aan Sabrina. En ik merkte toen bij jou dat toen je strijd voorbij was. Ja. Van het vertrouwen gekregen. Want eerst had je zo die angst van, je weet dat er een hele kleine kans is dat het niet goed zou gaan. Ja. Heida kreeg het verhaal van de toen nog onbekende Sabrina van zijn dochter teruggestuurd. Nou hebben Sabrina en Hendrik geregeld contact. Hoe voel je het moment? Ja, goed. Ik voel dat ik heel veel minder vermoeidheid heb dan voor transplantatie. Het is een wereld van verschil nu al. Hè. We zijn bijna 5 weken onderweg. Als ik zie wat voor energie ik nu alweer heb en wat ik allemaal alweer kan, wat ik niet kon. Er zijn eigenlijk geen woorden voor om te omschrijven hoeveel dit maar ook voor ons gezin betekent. Maar het gaat goed met haar en ik ben er zo blij mee. Hè? Ik gun het haar, ik gun het haar man, ik gun het de dochtertje, ik gun het haar ouders, haar familie. Gun ik het zo van harte.